het weer in het warme wat een mysterie. Want er hongen dus al je vogelhokjes met peken erop. Hoe is dat zo ontstaan? Ja, nou ja, dat is eigenlijk van oorsprong uit moest dat eigenlijk geheim blijven. Maar ja, het voerkastjeverhaal is eigenlijk had dat de oorsprong bij de voerwacht. Oké. Ik hier, ja, dat doe wel een paar jaar, maar ze hebben wat voerkastjes voor de voerwacht. En ik hier ouder aan de winter, ik werd een 40 kleermaker. En nou, die hiekjes zat wat in het hok hingen op een riegen. En ik zit er wat naar te zien. Ik denk, ook daar nog eens wat aparts op verwie. En ik hou altijd van die creatieve ideeën. Een beetje mijn kwinkslag met wat humor. En, dus ik denk, dat zou wel leuk zijn. Dus dan ga ik eerst een kastje maken. En dat weer goeie wat bij jou doen. En die lukte zo mooi en dan kreeg ik zulke mooie positieve reacties op. Dus toen ga ik maar een hele serie maken. Maar je kreeg mooie reacties op, maar meesten wisten toch net dat Jo dat wie? Nee, maar zie, dat was eigenlijk de bedoeling. Nou ja, peken. Zie, daar ga ik zo mee zeggen. Dat is dan een beetje mijn artiestennaam. Ja. Zie, en die geruchten en verhalen gaan dan wel in Kopenhagen rond. En dan sta ik er ook wel bij, hier de meesten met de roer, en dan zei ik lekker niks. Maar zie, dat is dan ook weer een genotsmoment. Het meidje is een vorm van genot, Ja. maar ik zoek soort reacties. Ja. Dus je weer een beetje de Banksy van de vogelhokjes. Ja. Als ik geluk had, vleent dat vogeltje eruit, want je zit er wel iedere keer in. Ja, zit er een nestje in? Ja, een pimpelmeisje zit erin. Pimpelmeisje. Ja, Want dit is dus het kastje waar het allemaal begon. ja dit is de oorsprong. Oh. Ja, net de uitsprong, maar de oorsprong. Ja, ja, dit is hem. Dit was mijn eerste geniaal, maar in ieder geval mijn creatieve ingeving. Maar is dat dan eigenlijk mijn moeder die daarop zit? Nee, de moeder van Doutsen. Oh, oké. Ja. Doutsen moest het weten, dat voelt ze in moeder in en uitvlaag. Maar ze kan het wel. Ze komt van eerste maar. Zij is ook een moordpik. Ja? Ja, toch? Ja, dat weet ik eigenlijk net. Waar de woordpiek grens luidt. Nee, ik eigenlijk ook niet. Maar ja, dan maar we heel veel waarom in de geschiedenis. Dit is dan ook de volgende. Ja. Dan moet je eerst zo voorstellen en dan moet je zeggen van... ja, daar schiet ik nou wat op, een tekst. Maar dat kan je wel niet lezen. Dus, wat doe je dan? Dan ga je wat dichterbij Ja. en dan staat erop... Als je dit lezen kan, dan sta je er tegenbij. Haha. De volgende is... nou, die zit zijn geniaal aan. Oh, oké. Even zien, waar hangt die? Die week laatst enkel kwijt. Hij is hem staan. Nou. Hing het er ergens in het museum? Nee, je hing het daar. Dat is die blauwe. Die heb ik wel zeer tevreden over. Altijd onder de pimpel. Ja, dit is een pimpel voerkastje. Zie, en deze is alle dagen gewoon een pimpel. Ja. Want het is een pimpelmees. Ja, dat is dan genot. Alle dagen gewoon een pimpel. Hij kan een pultje bier op verven. Ja. Ja. Dus dit is nou het tophut van weg te peken. ik vind dit hier van de betere. Ja. Denk je dat de vogels er wel genoeg waardering voor hebben? Nou ja, daar ga ik nog verder uit het voelwereld nog weinig van merken. Oh, Hè, ja. dat je een geschenk krijgt of dat ze zelf eens een keer wat brengen of zo. Nee, het is nog een beetje afstandelijk wat dat betreft. Oh, ja. Maar ik verwacht je er woord van. Oh, ja. Ja. Ik ken haast een doos. Nee. Nee. Ik doe in ieder geval mijn best. Ja. Tierendank.